Ja. En dan wacht je tot het er haast is. Oh shit, dat komt er al aan. Komt er al aan. Zie je wel heel even, is dat? Wow! Ja, dat is wel goede zaken. Oeh, ja! Ja. Ah, goeie. Nou, het is geen mooi. Goeie joe. Oh ja, goeie. Een naaie dij. Een naaie vlog. Waar zijn we heen? Naar de KERMIS. Naar de KERMIS. We gaan naar de KERMIS, we hele jaren nog even op. En er is een KERMIS hier in Damwoude. Het is wel een beetje fris, dus we huis goed aankleed. Maar ik had er zin in. Wat maakt mem dan? Zat hij dat hij bij mem doet? Maar wie nou stiekem voor drie? Helemaal onder de brievenbus staan. Oh, doe een grapje, maar hij. Hij doet altijd dat grapje bij mem, hè? Ja. Dan riet hij het voort. Nou, doen we het een keer eens om, hè? Hadden we hem om een hoeken scheren, want die Ja. stipt vlak bij de En dan wacht je tot het er haast is. Oh shit, dat komt er al aan. Komt er al aan. Je had nog niks in de gaten. Hij heeft echt een moedskop, hè? Het is wel fris boeten, hè? Kijk, kom weer. Jidder! Dan gaat er stiekem in zijn eigen... Nee, kom maar. Die is zo in eigen bus, hé. Oh, 1 april, kijk er hier wel. Dat is mijn grapje. Ja, dat zijn wel. Ik zei, nooit pak ik die eens even weer op. Nou, we halen je jaar op en dan gaan we op naar de KERMIS. Hé, Ara. Daar wie ze. Ze doen bij Beppekoes, hè? Stuk ja. Oh, dat is maar een beetje slapper. Maar Jara, wat hast je er in de hand? 20 euro. Waarvoor? Voor de KERMIS. Van de KERMIS? Ja. Van waar we dat krijgen? Van paken. Voor paken, van elk 10 euro. Ja. Nou, zie je wat hier alweer is, jongens? Ik ben nog van Oeh, naar die keutels erin. Botsauto's, draaimolen. Dat is echt wel En griepautomaat. Van Squid Game, hè? We hebben van Squid Game, toch? Even zweven denk. Was toen mij al met Jelk in de zweef? Ja. Nou, doen we dat eerst. Kom, zaken? Ja. Nou, volle wielen, Jaren. Doei! Wie gaat de mal en het zaken? Ja. Wie shovel even, Ja. hè? Ze gaan niet zien wat stoel leuk is, oké? Jurre van de 4 zit erin. Oeh, die zit er ook in. Nog meer bekend? Jurre, Jelk en Dennis. Oh, alleen bekend, heren. Leuk, man. En hij is al winnen, dus die is winnen. Die komt het al reis. Maar Jurre, maar die is al winnen. Ja! Zie je wel heel even, is dat? Ja! Wow! Hey! Dat gehuur is nog de bal, dus hij is shovel. Hij wil niet zeggen. Ja. Hij komt dan extra mal. Ja. Hoe gaat het? Leuk. Gaan we malen, net? Nee. Nee? Oh, Ik wil wel een keer heel leuk. was wel leuk. Ja. Nou, laat maar weten wat zaken leuk is. Ja. Dan hebben we zien wat die mag. Fris, hè? Ja. Oh, dat is echt wel leuk, zaken. Eindjes hengelen. Dat soort. Wat we dat doen? Was steeds naar 40 zien wat er nog meer is. Kijk wel, je wist het. Dat is toch echt een doolhof? En dat zijn? Nee hoor. Want dan is ook dat bij die trampoline. Trampolines? Ja? Alleen wil een keer eerlijk. Oké. Op de trampoline. Gaan we op kaartje? Nee, het zaak moet toch net zijn. Wat was dat? Badsauto's? Ja. Nou, mijn kaartje geven, kom op. En actie in de taxi. Mensen maar straat in doen. En dan bij even wachten tot het stil zit. En dan kun je instappen. Ja. En dan zitten leuke vrienden door het munt zien en dan begint het eraan. Ja.
dan heb ik een kaartje kunnen. Nou, de vrouw die moet nog een ronde wachtje. Ik zei dat stuk eerst nog even zaken. Zo op de trampoline, joh. Gaan we natuurlijk ook net of zo, maar dit is natuurlijk wel leuk bij de elastiek. Dus niet op de trampoline. Het worden nog even zaken. Ik zie dat jaren die er nog in maaien. Ik zei stuk daar eerst, hè. Denk eerst al. Succes, hè? Heel veel willen, vrouwje. Oké, let's go to the team. Oh, dat gaat een fiesta mal, jongen. Oké, Riedelos, uitstappen. Dit goed? Uitstappen een beetje naast de vraag. Je bent er niet klaar. Wie wil uit? Ja. Nou, de zaken zijn zo. Ja. Machtig, ja. De zaken zit al op trampoline. Hey, mandje. Hoe gaat het je? Wat? Oh, dat is koude hand, ja. Hé, jongen, ja. 4 minuten? Cool, man. Dat is op die allerheegst. Dat is op die allerheegst. Kom op. Wat ben je springen? Springen! Dat is maar al iets knuffeltje. Oh, de raar. Ah. Oh, dat was strossnijden. Ja. Oh, vet grut. Ah, jammer. Kak. Dit vind ik mij ook wel leuk, hè. Zullen we dit dan? Ja. Nou, dat kan wel. Oeh, bijna. Ja. Hey! Terug. Dat is het. Hoppa! Oh, nou ja, de visjes te hier en dan worden eruit. Dit gaat best. Dus ik sta alle blauwe eruit, hé. Ja. Fjouwen? 4? 6? Nog eentje. En gele. Wauw. Maar steeds was wat. Uitzoeken uit de hele set. Dus kan je rustig geven wat je wil. Ja, maar alles ziekjes. Wow, wel heel veel keus, hè? Als je maar rustig even. Grote geweer. Zullen we jou een kaartje hoor? Zij staan. Dankjewel. Oh, bedankt. Hey, bedankt. Wauw, een dikke gun. Gaan we? Met Jara. Flipperusje. Een dikke weer. Zo'n huis is gewoon. Wie lijkt dat een beetje springen? Oh, wat leuk. Ja. Je bent hier nee? Ja. Oh, leuk. We gaan gewoon 4 minuten. Wat was toen? En steeds net. Oh. En de windtrap een beetje schuim denk. Maar ik ben net toch opzagen. Oh, nou, maar mijn geduld Die haar. is heel dicht bij. Misschien dat dit wel het woord. Maar moest toen dat wel Ik erg. wil nog gripen. Griepen? Nog iets griepen. Welke? Die van Squid Game? Ja. Oké. Hier speeltje kost een euro. En 2 euro kost strijdspeeltje. Ga ik niet in euro? Nee, maar dat is 2 euro, dat is maar strijden keer. Dat is in je euro. Daarin. Ja. Zie je ervan. Zo, dan mag je met voren dan.
Dat is een echt maar deze keer. Ga je hem helpen? Ja, wel met vrienden of zo. Beetje via de indruk van. Oh. Beetje naar de bocht. Heel het fietsje. Je maakt hem er net boven, man. Oh, goed zien we rechts. Oeh, ja, dat is wel goede zaken. Oeh, ja! Ja, ja. Wat een stom ding. Bijna, hier is de haas. Ik wil je nog een keer. Hey! Oeh, dat was net. Het werd nog een beetje donker, Jara. Ja, het is heel lang lachen. Weet je wat ik kan? Nee, dat is. Ja, elke zaken keer dan een keer in de botsauto's. En ik reed mijn geweer nog. Dat deden we wel. Ja, mama, jammer. Goed vast dat, hè? Ja. Doe je krant. Dit mooie zaken. Ja. Hij die. Opletten. Volleybal gaan. Maar wat lekkers, hè? Ja. Dat jij het goed. Nee, wat lekkers op Kelly. Hoppa! Oh, jammer. Ja, dat is hem. Goed zo. Oh, jammer. Goed de zaken en dan Jara het laatst. Kom op. Oh! Heel succes. Oh, je bijna kijkt gooien. Oh, dat is wel leeg. Oh, jammer. Ja! Hey, hey. Mijn iets ziekje. Allebei. Ik ben beide wat er haar. Wat je beide leuk vindt, maar hier denk je het ziekje. Is het? Wat is het? Nou, dan kun je hem al helemaal op mij. Dat is wel leuk van die Beppe Klaasjes, zie je die dan? Ja. Die. Ja, dat is wel leuk. Nemen we die bij de Beppe Klaas. Oh! Oh, dus al je keuzes reuzen. Ja. Nou, we gaan. Een roze wafel. Een roze wafel. En Jara, wat moest je ja, meenemen, ja. Een oliebollen. Nou, we zijn eruit. We doen wat oliebollen en appelbal. En dan kan Paak en Beppe nog een baltje krijgen, hè? Ja, dat is aardig. Oh, dat is heel snel. Wat spring? Als dat wat het spring was? Ja. Ik ben deze net maar. Oh, maar we kunnen weer net vergeten, hè? De leidt je nou mooi. Sure. Leuk man. Dan laten we dit zo mooi bij Beppe lezen. Die vind je me al hier. Hé, dankjewel hè. Jongens, hebben we een leuke Jonoppe kermis gewoon of net? Ja. Vind je het leuk? Ja. Best. Ja. Wat zei ze dan? Dus het is wel leuk. Als je het buiten geweest. En wie je net kunnen dan ook fout. Onze nieuwe Tjits vlog.